ontspannen. Hè? En als je een schot doet, de trekker vasthouden. Goed zo, vasthouden. Waar moet je nou al hier op letten? Voornamelijk op letten was ze dus zich ontspannen met schieten. Het was ze niet te gespannen worden, dan gaan ze helemaal staan trillen. En klopt het dat je moet ziek bent naar je jonge mensen? Ja, eigenlijk wel. We zijn een beetje een vereniging die een beetje aan de senioren worden, te veel senioren. Hoe bist je hier Satellonen komen? Nou, ik wil graag op een shirtsport, maar ik wil er te jong voor. En toen kwam er een bij ons die zei van dat dit wil koeren. En toen ben ik heen gegaan. En hoe komt het als dat altijd al woedest? Nou, ik wil wat met geweren en wapens, want ik ben geïnteresseerd in de Tweede Wereldoorlog. Hoeveelste keer is het als je best? De Tweede. En hoe vind je het? Nou, ik vind het wel leuk, gezellig. Ik heb heel fanatiek aan zwemmen gedaan. Daar was mijn lichaam een beetje klaar mee. En toen heb ik een test gedaan via NOC-NSF. Van ik wil iets gaan doen, maar ik weet eigenlijk niet zo goed wat. En toen kwam luchtschieten uit de koker. Ik heb toen ik 6 weken oud was een hersenbloeding gehad. Dus ik weet eigenlijk niet beter. Dus dat zwemmen was inderdaad ook al aangepast. Ja. Mijn hele linkerkant werkt minder goed. Dus nou, je ziet hier een veer staan, daar heb ik mijn geweer op. Zodat ik kan hem niet met 2 handen vasthouden. En die veer beweegt wel mee met mijn ademhaling. Dus nou ja, het is niet zo, je zet hem in een bankschroef en je schiet altijd een 10, zeg maar. Dus nou ja, zo schiet ik. Waarom sjeest je oors als de oren? Wacht even, ja? Hoe bedoel je oors? Nou ja, dat is de eerste die ik uit de losse hoorn zitten. Ja, bij bepaalde disciplines moest op line zitten. Dus dat is een steun eronder haast. En dat is bijvoorbeeld bij minder validen of bij de veteranen, zeg maar zeggen. En zo wat ben ik nog net, dus ik moet het nog uit de losse pols doen. En dan klinkt het misschien wat flauw, maar zou dat ook wat hoe de leeftijd misschien van je vereniging? Want ik zie een heel soort al van die steuntjes. Nou, was niet ik zei, dus beginnende schutters en jonge schutters, die zitten ook opgelegd. Dus dat eigenlijk zou het net zo volle. Het komt er eigenlijk op deel dat als het wapen net helemaal zelf tillen is, om wat voor reden dan ook, dan moest opgelegd zitten. Is het was ervan verwachten hier is het? Ja, net echt. Ik dacht dat ik een grut vuurwapen kreeg eerst, maar het bleek dus iets anders te wezen. Vind je het leuk? Ja. Bloot het bij deze tweede keer of wordt het meer? Ik denk dat het wel meer wordt.